Je ziet dat de poeder heel snel oplost. En de kleur die ontstaat, de rode kleur. U kent het misschien wel, een onregelmatig en haastig leven, waardoor koken er vaker bij inschiet. Sporters, mensen die hardlopen, mensen die fietsen, vrachtwagenchauffeurs. Eigenlijk mensen waarvoor het moeilijk is om op een bepaald moment vast te eten of te koken. Deze groep mensen grijpt al snel naar een makkelijke vette hap of een tussendoortje met te veel suikers. 2 Limburgse bedrijven hebben de oplossing. De hype van de shakes is tegenwoordig groot. Nu proberen ze hier in Horst ook echt een gezonde poedermaaltijd te maken. Maar vindt een diëtist het ook? Product wat probeert iets gezonds neer te zetten. Wat inderdaad wel aansluit bij een behoeftepatroon. Maar zoals ik al zei, ik weet niet of dit de weg is die je zou moeten bewandelen. Kijk, een wielrenner op de fiets in de Tour de France zal zich met zoiets kunnen voeden. Maar zal dat voor alle dag niet geschikt zijn. Toch lijkt het handig. Even snel een shake erin en je kunt er weer tegenaan. Maar kan je dag in dag uit met deze maaltijdvervangers door het leven? In principe zijn deze producten zo gemaakt dat je er inderdaad heel goed op kunt leven. Ja. Toch zijn diëtisten niet erg blij met de shakes. Een mens moet het toch hebben van vast voedsel. Kijk, op het moment dat ik eet, met aandacht, met smaak, merk je dat je speeksel zich vormt, je maagzuurproductie komt op gang. Kortom, het gaat er niet alleen om wat je eet, maar ook hoe je eet. Dus het met aandacht eten is belangrijk om het voedsel ook goed te verteren, om de enzymen goed te laten inwerken. Diëtist van Wankum is niet te overtuigen. Nou, het smaakt niet verkeerd, maar ja, moet dit mijn maaltijd vervangen worden? Doe mij maar een broodje, een lekker stokbroodje gerookte zalm of iets. It's not my cup of tea.